Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Nog 3 ronden te gaan. 2 in de competitie, 1 in de beker. Te beginnen bij de wedstrijd in De Graafschap. De Graafschap. Toch hier voor de oud-werknjouwers van Henk de Jong. Ja, dat is echt prachtig. Ja, daar heb ik echt zin aan. Ik zie een hoop mensen weer waarom, waar geweldig mee werken gaan. Het stadion zit mooi vol. De supporters geweldig. Ja, en een goede tegenstander. Hè. Dus ja, echt leuk. Ik had er echt zin aan. Oer oud-werknjouwersprutsen, ik onvierder Mark Diemers had de verliezen bij De Graafschap. Had hij nog wat warme gevoelens van die club in Doetinchem? Zeker, bij die club voel ik wel wat warms bij. Er zijn ook clubs waar ik dat wat minder heb, maar bij de Graafschap wel. Ik denk dat de Graafschap een van de mooiste clubs is waar ik heb gespeeld. Ja, als je alles meeneemt, de jaren die ik daar heb gehad. Ik heb daar 2,5 hele mooie jaren gehad. Met, ja, ik denk geweldige mensen op de tribune. Een geweldig stadion om 1 keer in de 2 weken in te spelen. Ik heb daar heerlijk gewoond, dus voor mij alleen maar mooie herinneringen aan de Graafschap. En dan even naar de personele bezetting. Want er wie links en rechts wel wat twijfel bij de selectie van Cambuur. Hoe is het bij gelijks met Thomas Paul en hoe is het met Matthias Narti? Wij hebben het idee dat die net spelen kennen, Henk. Die had les na de vorige wedstrijd. Had ik nog zijn Paul zijn tror rennen, maar die had toch een blessure. Had ik tror aan, want wie een klokken nog warm. Maar ja, die jongens kennen het mij dan. Dus die worden van. Trova? Ottesen, Stoerla en verder die jong. Ja, Stoerla, geen linksback. Dus de rechts. Ja, maar dat kan Tijdik Maserik spelen. Dus je kan alle kanten op. Echt de onvierder van Cambuur weet dat ja, winst toch wel heel belangrijk wezen kan. Hoewel je moet de zaken echt een beetje in het perspectief zetten. Hij het ooit zijn, Mark Diemers, als we het goed witte auto ronden dit eerste competitiehelden, dan ben ik tevreden. Dat zou bij gelijks 30 punten wezen kennen en dat zit er nog wel in, denk ik. Ik denk dat we een moeilijk begin hebben gehad, maar daarna de boel echt hebben opgepakt met elkaar. En we echt een team zijn geworden. Hele goede dingen hebben neergezet. Nou, dat kun je denk ik zien aan de afgelopen 12, 13 wedstrijden die gespeeld zijn. Hebben we aardig wat gewonnen. Dus het is mooi om nu ook die laatste wedstrijden door te komen in de beker. Dinsdag zou mooi zijn. Maar nu eerst deze wedstrijd. En zorgen dat we Jong AZ gaan winnen. Ja, dan staan we er prachtig voor. Dan staan we straks hopelijk richting de top 5. En door in de beker. Nou, dan heb je gewoon een hele goede seizoen zelf gehad. En dat zei Mark Diemers, die zorgt dat Ottesen dus links in de verdediging posteerd wordt. En verder de Jong is de vervanger van Matthias Narti op het middenveld. En voor de rest bleef het al eerst in bij Cambuur. Mercera Kinspili. Dit binnen een hele belangrijke meesterwedstrijd voor de Graafschap. Die hebben de club redden. En dat werd vierd in de 13e minuut. Maar een protte viewer. Maar wat viewer is, daar is ek reek. En het weer sfeervol. En het is prachtig om te zien daar op de Vijverberg. Jullie lieten het vuur, et cetera, weer branden. Maar ze zetten ook de reek erin. En dat betekent dat de wedstrijd 10 minuten stil worden moest. En dat kwam Cambuur net meer uit. Want die eerste 10 minuten die waren eigenlijk voor de Graafschap. In de kleedkamer in die extra pauze kon er eventjes wat omzetten worden. En toen pakte Cambuur eigenlijk het initiatief op de Vijverberg. Hier, mooi Pauwels in balbezit. En als Pauwels in balbezit komt, dan weet je, er gebeurt wat. Boom, op de boetekant van het peelt. Jongen, dat hier maar wezen kan. Maar de onval is nog net klaar. Want het is Al-Haf die de bal in zijn bezit krijgt. Zet hem voor, keeper die drukt hem eruit. En dan is het uiteindelijk de centrale verdediger Rowan Besselink die hem in de goal tikt. Nee, het is net Remco Balk. Die ziet er goed bij. Dat mag je weer constateren. Schiersjochter nog eventjes wat controleren, Alex Bos. Maar het is al hier oké. En zo pakt Cambuur in de 24e minuut verzinnen de vastsprong. En is de vreugde grutje. Daar begint het al hier mee. Maar Pauwels. Dan komt hij in de buurt van de 16. Helpt geweldig uit. Dat bedarrt op de boetenkant van de peel. Al-Haf die krijgt die bal in zijn bezit. Mooie bewegingen van Al-Haf. Dan maar de linker voorzetten. Keeper Josje Smit die drukt hem eruit. Balk is dichtbij. Maar het is Rowan Besseling, de centrale verdediger van de Graafschap. Hier is dat heel goed te zien. Die het laatste beslissende tikje houdt. En ja, hij is oer de line west. En zo pakt Cambuur een 1-0 vastsprong. En dat wie ik wel terug, want de auto's weer in die fase gewoon de betere ploeg. Hier het verdediging daar achterin bij de Graafschap. Prachtige controle van Balk. Poeh, in de kluts, nog een keer in de kluts. In het kluts maar verder, maar klutst hij hem daar echt in? Nee, hij klutst hem er net in. Hij ging hem voorzetten. En dan is derde kopbal van verder de Jong. En die gaat er net in.
Ja, ben je al kans nummer 1 naar de 1-0. Werd Cambuur de score uitbreiden kunnen hier. Heerlijk werk van Balk die net opjouwt en dan die voorzet aanlevert. En verder de Jong die hem op een latte leidt. En zo is het Cambuur dat gewoon basis is op het veld. Kansen weer te creëren. Daar gaat Balk er weer van terug. Nou, dan maar huppakee. Maar naar de linkerkant, daar is Pauwels natuurlijk wel weer. Pauwels maakt schot. En daar is Josje Smit, de keeper, die ter de vingertoppend in onkrijgt. Benjamin Pauwels. Het is een parel bij Cambuur. Het is een heerlijke speler om te zien. Hier nog eventjes vanuit het orenperspectief. Ja, ietsje meer nog in de lange hoeken en hij hier hem erin lezen kan. Maar het is Cambuur dat het heft volledig in handen heeft op de Vijverberg. Die wil even stilspelen, maar we constateren. Nou, dan gaat Pauwels weer. Gaat Stoedla Ottersen eroverheen, maar die krijgt de bal net. Nee, het is Pauwels die het zelf op avontuur gaat. Nou wordt het ingewikkeld, maar hij krijgt hem toch voor. Het uitverdediging, daar trok Besselink en het schot gaat maar correct voor ons. Mark Diemers, die mist deze kans. En samen we constateren naar Kraphoorn. 40 minuten spelen dat Cambuur absoluut mogelijkheden had om na die 1-0 de score uit te verrijzen. Dit gaat correct van ons, dat schotje van Mark Diemers. En zo werd de rest bereikt maar een 1-0 vastsprong van de Ljouters. Van de helte, ja, dan weet je de Graafschap beziek het vanzelfs wat, maar om nou te zeggen dat ze geweldige kansen kregen, nee, dat net. Dit schot van Pauwels is echt net al te sterk, moet ik zeggen. Maar likwols is het weer een corner voor Cambuur. En dan komt Diemers uiteraard, handjes in de lucht en die leidt hem voor. Afvallende bal, komt er dan woesh, jongens, wat een heerlijk schot is dat steeds van Tony Rulke. Daar is hij in beeld. De Duitser zet de pantoffel er gelijk onder. En dan is die keeper weer heel alert. En zo is het nog altijd 1-0. En dat is wat de hele wedstrijd erboppen hong. Het is broos, het is maar 1-0. En de Graafschap liet hem natuurlijk net helemaal afslachtje in eigen huis. En dus zie je de blauw-witte begraden van Jan Vreeman, de onval. En dan is daar, liek het mij, een hensbaltje. Maar dat mij al hier terug van de skiertje. Nee, het mag net terug van de skiertje. Want er is een oortreding op Brian Nieling achterom komen. Ja, de man die hem daar even in beeld zeggen, dat is Ralf Seuntjes. En die rekken starig al meer frustreerd. Krijgt hier even het drukkerke van Brian Nieling. Is zeer verongelijkt. En ja, dan weet je dat de frustratie taslag daar op de Vijverberg. Die toch al net in een lekkere periode zit. En dan komt Cambuur nog eens langs om nog wat zout in de wonden te straaien. Nou, dit dan. Ik zou zeggen, prik hem daar maar in. Balk, maar Balk prikt hem er net in. En deze bal gaat van langs. Het docht zeer aan het ankel. Dan komt er al je protest vanzelfs. Want ja, Balk had nog altijd die namen van die gele kaartenpakker. Maar hier krijgt hij wel degelijk even een tikje op het ankel van Fortes. Liekwols. De bal gaat er net in en dat is toch de essentie van voetbal. Nou, volgende onval maar weer. Nicky Soeren luidt de bal naar de linkerkant. Balk is weer heel fris en fruitig. Kan hij die bal afzitten? Nee, al lezen dan op Diemers. Diemers! Ja, en via de verdediging van de Graafschap wordt de keeper van de Graafschap, Josje Smit, op de verkeerde voet zet. En Sjöder in de 89e minuut de meer als bevrijdende 2-0. Het uitvak wordt helemaal gek. En Mark Diemers, ja, die mag ik het geluk hebben, zullen we maar zeggen. Want zonder geluk vaart niemand wel, echt net op de Vijverberg. En zo pakt Cambuur 2-0 is de blitzkip grut aan de kant van de Ljouters. En dat is vanzelfs begrijpelijk. Ja, en die 2-0, dat zal net meer verhoor. Die net sinds de 4 minuten extra tijd die erbij komen. Is het de Graafschap die het nou wat beziekert. Maar dat schot gaat van ons. En dan weet je prachtige punten op de Vijverberg. En een trainer, Henk de Jong, die het meer als tevreden wezen kan met dit resultaat. Het gaat gewoon om punten. Als je geen punten hebt, dan is ik niet tevreden. Zelf weer gewoon keurig. Ja, nou ja, op de eerste 10 minuten. Tot de rook om ons hoofd kwam, zal ik maar zeggen. Toen hield hij hem even er net goed grip op. Dan ging hem even de kleedkamer in. Dat kwam hem net meer uit volgens mij. Nee, dat kwam dus goed uit. En toen moesten we wisselen. En toen gingen we het correct set. Dus ja, we vinden dat we meer 1-op-1 spelen moeten. We bleven eigenlijk vrij spelen centraal. En dat, als die jongen dan naar binnen kwam, nou, we kwamen op onze rechterkant eigenlijk wat in het probleem. Nou, en daar hebben we gewoon zijn 1-op-1 spelen. En dan 1-op-1 op die grote spits, op Seuntjes. En dan kerst ik druk zetten. En ooit kerst ik geen druk zetten. Nou, dat pakt er hartstikke goed uit. Brian Nieling, ik wou je een hand geven, maar je geeft de andere hand. Wat is er aan de hand? Nou, ik denk dat mijn hand in het gras is blijven steken. Of ja, dat weet ik wel zeker. 1 vinger. En die voelt eigenlijk niet goed. Maar wedstrijd wel uitgespeeld. Ik voetbal niet met mijn hand gelukkig. Dus ja, wel pijnlijk nu. Oké, ik zal hem niet aanraken. Praten gaat ook nog, geloof ik, want we moeten het er toch even over hebben. De eerste 10 minuten dacht ik, oei, dit wordt een moeilijk verhaal. Jij ook? Eigenlijk niet. Nee, ik had niet dat gevoel. Alleen nadat dat vuurwerk werd af. Ja, na het vuurwerk, toen kwam het. Ja, toen kwamen jullie met vuurwerk.
ja, een beetje omgezet in de kleedkamer. Tactisch en ja, dat pakte heel goed uit voor ons. Daarna kregen wij de overhand. Dan denk ik wel dat we ons nog iets te lang in spanning hebben gehouden. Eerste helft. Hadden we eigenlijk wel 2-3-0 kunnen maken. En dan ja, is het eigenlijk al wat meer gespeeld. In de voorbeschouwing was het woord zelfvertrouwen eigenlijk het kernwoord. Dit is dus zelfvertrouwen. Ja, zeker. Ik denk behoudens de eerste 10 minuten waarin we het een beetje moeilijk hadden. Toen kwam eigenlijk het vuurwerk voor ons wel aardig uit. Toen ging eigenlijk de storm van de Graafschap een beetje liggen. En vanaf toen hebben we denk ik kans op 2-3-0 voor rust gehad. Nou ja, tweede helft weet je dat hun gaat komen, maar hebben ze eigenlijk niet hele grote kansen meer gecreëerd. En counteren wij nog mooi naar de 2-0, dus topavond. Absoluut. En dan komt 10 doelpunt. Nou, een beetje mazzel moet je ze nou eigenlijk hebben, toch? De tegenstander hielp een beetje. Je moet er maar staan, hè, Geert, op de 16. Ja, dat zei ik vroeger ook altijd nog maar. Na de 90ste minuut, ik zag die bal voorkomen. En ik ben eigenlijk altijd rond de 16 te vinden voor het schot. Nou ja, daar stond ik nu mooi en ik had inderdaad wat geluk. Maar het is lekker om weer een goaltje te maken. Lekker hè dit? Ja, heerlijk. Dit is fantastisch. Voor de wedstrijd zeiden we, als we dit kunnen bewerkstelligen, dan staan we er prachtig bij. Nou, volgens mij staan we nu op de 5e plek. Met volgende week nog een thuiswedstrijd tegen Jong AZ die we ook moeten winnen als je dan al over RKC heen kijkt. Nou, als je Jong AZ ook kan winnen, dan heb je gewoon een hele goede eerste seizoen zelf gespeeld. Uiteindelijk, ondanks een slecht begin, hebben we dat geweldig met elkaar opgepakt. En dan kun je gewoon gerust zeggen dat we het goed hebben gedaan. Nou, dat mag je zeggen, want Cambuur die klimt naar het 5e plakje, deelt dat plak met nummer 4 Emmen, sluit dus om bij Dordrecht, Volendam, Excelsior misschien nog wat er 4 voort, maar het gaat crescendo. Vitesse zegt er nou eens naar. Min 27 strafpunten op een -8 saldo onderaan in de keukenkampioen-divisie. Nou, dat is niet slecht! Een overwinning op de Graafschap in Doetinchem. Cambuur had de 3 punten binnen en die tellen heel hard aan. De Leeuwarden hadden op voor de laatste weken van december. En dat betekent eerst een bekerwedstrijd in RKC Waalwijk op dinsdag. En dan vreed de thuiswedstrijd, de laatste van het jaar 2024 in Jong AZ. En dan ben wij er die sneusde nou weer met een nieuw Cambuursjournaal. Graag dan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer.